Nee, dat is juist de grote moeilijkheid. Je denkt dat je verschrikkelijk slecht bent. Want je hebt natuurlijk wel gehoord van de zonde van Sodom en Gomorra. En al dergelijke fraaiigheden meer. En wat doe je? Je denkt dat je gewoon een slechte eigenschap hebt. Die je zou moeten overwinnen, maar dat kan niet. Dat is puur een nonsens. Als ik aan een meisje denk, dan krijg ik al de griezels over mijn rug. En natuurlijk ook toen ik 20 was. Dus dat was eenvoudig onmogelijk. En je denkt dus, ja god, ik wou dat ik maar eens iemand ontmoette met wie ik daarover praten kon. Maar ja, die ontmoette je natuurlijk niet. Totdat een geloofsgenoot een keer tegen me zei, kom eens bij me praten. En die had dus dit al begrepen van zichzelf, had ook kennis gemaakt met iemand anders die zo was. En die heeft dus tegen mij gezegd, weet je wel wat jou mankeert? En toen hebben we dat op een nacht uit zitten praten. Hoe kwam iemand ertoe om het te zeggen? Dat zag je waarschijnlijk aan me. Ik ging niet met meisjes om. Waarschijnlijk toch wel aan bepaalde dingen waaraan je het merkte. Wij kunnen dus ook wel onderscheiden of wij met een he-man, een uil te doen hebben. Of met een beetje, dat je zegt, nou, dat kon wel eens familie zijn. Wat is een uil? Wat een uil is, dat is een hetero die niks weet van homoseksualiteit. Dat is een uil. Vlak aan het begin van de oorlog, toen een decreet, geloof ik, werd uitgevaardigd dat homoseksualiteit niet meer toegestaan was en dat je opgesloten daarvoor kon worden. Hoe ging het in die tijd? Nou, daar waren wij eigenlijk niet zo erg van geschrokken. U moet niet vergeten dat homoseksualiteit voor de Tweede Wereldoorlog was eigenlijk helemaal taboe. We hadden al lang geleerd te leven met het verbergen van onze geaardheid. Dat was dus helemaal niet zo moeilijk. We hadden het altijd verborgen en we moesten het nu ook verbergen. Nou, dat ging ons heel makkelijk af, dat hadden we wel geleerd. Waar moest je dan op passen om te zorgen dat het inderdaad niet ontdekt werd? Nergens op, gewoon doen. Gewoon doen. En als... Nou, moet ik u zeggen dat wat dat betreft had ik het toch al makkelijk, want ik ben een vrij viriele homofiel. Ik heb namelijk weinig vrouwelijke eigenschappen, uiterlijk. Het enige is dat ik niet van een vrouw houd, maar van een man. Ik herinner me alleen tot mijn 24e jaar herinner ik me alleen de eenzaamheid die ontstaat doordat je niet in contact komt met gevoelsgenoten. Dat was heel moeilijk. U heeft het geluk getroffen, denk ik, dat is misschien best wel een geluk, dat u op een gegeven moment uw vriend heeft ontmoet. Kunt u daar iets van vertellen hoe u hem ontmoet heeft en hoe dat nou gelukt is dat u op een gegeven moment zegt van nou, ik ga bij elkaar wonen en het gaat zo goed willen samenleven verder? Dat weet ik niet. Dat weet u niet? Nee, ik zag hem. Waar? Bij Popendo, in een kip. Hier in Den Haag? Hier in Den Haag. Popendo. Ja, dat is zo heet een kip. Die bestaat nu niet meer? Nee, die bestaat niet meer. Nee. En nou goed, en we hebben met elkaar gepraat en ik heb tegen hem gezegd, wil je wat drinken? En ik vond hem een aardige knul. En bovendien, ik vond hem een hele goedhartige knul. En toen zijn we dus samen naar huis toe gegaan en toen zijn we bij elkaar gebleven. Dus nooit meer uit nooit elkaar meer. gegaan. Dus heel, zo al die tijd prachtig. Ja. En het was een hele moeilijke tijd, want hier, Dick, die kwam uit een concentratiekamp. Die had niks meer, nog niet eens een broek om aan te trekken. Waarom had hij dan in een concentratiekamp gezeten? Die was in Duitsland, die was naar Duitsland gevoerd en had zich daar niet gedragen zoals de Duitse autoriteiten dat zouden wensen. Maar wat zou er voor reden wezen dat mensen op een gegeven moment nou haat krijgen tegen homoseksuelen? Afreageren van eigen mislukkingen, van eigen onlustgevoelens. Die worden altijd en eeuwig afgereageerd op minderheidsgroepen. Dus altijd hetzelfde.
Het is dus een soort waarmaken van eigen belangrijkheid en het verduwen van eigen tekorten. Dat wordt dan afgereageerd op een minderheidsgroep, zoals dan bijvoorbeeld homoseksuelen. Ja, en dat gebeurt, dat is ook de reden waarom het antisemitisme weer groeit. Het is gewoon afreageren van eigen tekortkomingen. Als er iets fout loopt in de wereld, dan heeft altijd een bepaalde groep het gedaan. Ik ben van mening dat tolerantie op dit moment een modeverschijnsel is. Men moet wel tolerant zijn, anders doet men niet meer mee. Als dit omslaat, dan is het gebeurd. Als de mode dus verandert, is het afgelopen. Ik geloof namelijk niet dat het een overtuiging is. Het is meer mode. En daar zit een gevaar in. Ik had een hartstikke leuk vriendinnetje en iedereen was er gek op. En ja, iedereen die wilde eigenlijk wel verkering hebben met haar. Maar dat lukte niet. Ik was dan de enige. En nou ja, dat is aangegaan en dat is uitgegaan. En ik kom thuis en mijn vader die was pas geopereerd, die lag beneden. Die kon dus geen trappen lopen. En die... ik doe geen licht aan, ik steek een sigaret op en ik denk, ja, zal ik het nou vertellen? En toen hoorde ik, wat is er? Hij zegt, het is uit zeker. Ik zeg, het is uit? Weet je dat nou? Hij zegt, ja joh, dat hebben we allemaal aanzien komen. Ik geloof dat het veel leuker is dat je een leuke vriend opzoekt, want dan is alle problemen zijn over. Toen ik 8 was, dacht ik van, daar is iets met mij aan de hand. Ik vind jongens veel leuker en... vanaf dat moment ben ik daar ook serieus eigenlijk mee gaan leven. Dus als ik verliefd was, was ik serieus verliefd op iemand. Niet zomaar eventjes de donkere kast in of in de gang of in de kolenkelder of wat dan ook. Nee, ik was tot aan mijn oren toe verliefd. Ik geloof dat ik eens even wat op de boer ga scheppen, vind je het goed? En mag het wel allemaal vast erop gooien, hè? Nee, lekker, prima. Uitstekend. Lekker. Ja, komen jullie jongens? Ja, we komen eraan. Ja, glasje meenemen. Moet jou een borrel ook meenemen? Nee, zei ik ben niet aan de drank. Oh, dat dacht ik. Ja, de oudste die moet natuurlijk de makkelijkste plaats hebben. Hè? Ja, vind ik wel. Hè? Ja? Wil je geen wijn dan? Je mag helemaal geen wijn. Nou. Doen we met z'n tweeën uit. Wat wij met z'n tweeën doen? Die de hele fles leegmaken als we de kans krijgen. Wanneer kwam je voor het eerst in de kroeg genoeg kwam dat? Oh. Mijn vader die zei op een gegeven ogenblik toen mijn verkering uit was met dat leuke grietje. Nou ga je de deur uit en ik zie je niet terug voor het donker. Ik kwam daar in een tent en toen dacht ik, oh jee, oh god, nou heb ik opgevreten. Want 20, 40, 60 ogen die dan... Ja, zo ging het eigenlijk. Zo gaat het nog wel, want als er een deur open gaat in de kroeg, dan draai je ook alle hoofden om te kijken of ze niks... Niks er niets leuks binnenkomt. Of ze wat verliezen. Maar toen dacht ik ook, oh jee. Ik had er nog kunnen zitten als ik alle drankjes had opgedronken. Zat ik er waarschijnlijk nou nog. Niet omdat ik zo stuk was, maar gewoon omdat je nieuw bent. Hè? En was dat leuk die eerste avond? Ik was zo ontzettend blij dat ik weer buiten was. Maar ik ben er de andere avond wel weer heel snel heen gegaan. Zo, jullie hebben je bordjes netjes leeggegeten. Ja, het smaakt heerlijk. Ik hoef dat niet te doen. Dit smaakt voortreffelijk. Ik geef niks om relaties van even een dag komen of
Nee. Misschien ligt dat aan mij, hè. Ik heb 10 jaar in de Bijenkorf gewerkt. 10 jaar bij Hulshof. 10 jaar mijn eerste vriendje, 14 jaar mijn tweede vriendje. Bij mij zijn het allemaal meer decennia's. Het volgende verhaal ligt eigenlijk heel anders. Ik ging altijd koffie drinken in de Bijenkorf. En die meisjes die ken je. Dus ik hoefde nooit in de rij te staan als ik koffie wilde gaan drinken in mijn pauze. Hoefde ik de meeste tijd dus niet. Ze zagen me komen, ze zetten koffie klaar en ja, daar staat een knul. En die vraagt om een vuurtje. En die zegt, ja hoor, dat heb ik. Ik heb nog veel meer. Oh, ja, wat heb je dan? Ik zeg, nou, een huis met meubelen. En een vriendje. En nou ja. Oh, waar... het praatje komt, waar werk je, et cetera, et cetera. Nou, die jongen die is vrij regelmatig gewoon in de zaak geweest. En ze kenden hem allemaal, want dan werd er gezegd, Aad is op 2 of Aad is op 3 of Aad is er niet. Of, die had nogal erg, die had inderdaad ook moeilijkheden van, ben ik nou zo of ben ik niet zo? Het was gewoon... Ik was af en toe wel eens blij dat hij weg was. Dat ik dacht van, nou, dat gesprek hebben we alweer gehad. Hè? Ik kom op een gegeven ogenblik... na een jaar, 1,5 jaar... ik woonde toen in Vlaardingen, dus ik moest overstappen in Schiedam. En in het tunneltje, daar kom ik hem tegen. Toen zei ik, waar kom jij vandaan? Hij zegt, ik ga naar je huis toe. Ik ga naar je huis toe. Ik zei, ik moet toch gaan werken? Hij zegt, moet je gaan werken? Ik zei, nee, ik hoef niet te gaan werken. En ik draaide me om en ik ging gelijk weer terug naar huis toe. Ik zei, wat is er gebeurd? Ja, hij was niet thuis geweest. En hij had gepoogd om zich van kant te maken. Nou, daar zit je dan, hè. Trillend over je... Ik was gewoon zelf van de kook. Want ik denk, ja, Jezus, ik ben toch helemaal dan niet de psychiater die met hem moet praten. We hebben al zoveel gepraat. En als je dan toch niet die stap wil nemen... Nou ja, hij ging mee naar huis. En ik heb hem in bed gedouwd. Ik die onderwijzeres opgebeld. Waar die was. Want die zou dan weer zijn ouders kunnen inlichten. En zodoende kwamen ze er eigenlijk achter. Weet die ouders zo van, ja, dat kind is ergens mee bezig. Hè, dat zit ergens mee. Terwijl hij een schat van een moeder heeft. Nou, ik zet hem op de trein. En ik krijg een briefje. En daar schrijft hij in, bedankt voor de ontvangst. En voor het slapen en voor het eten. En voor alle vreugde en het verdriet wat hij heeft kunnen lozen. Maar hij wil een eind maken aan de relatie. Want hij wil zich echt in gaan zitten voor zijn studie. Hij zat in zijn laatste jaar en hij moest... of zijn ene laatste jaar. Maar in ieder geval, hij moest blokken om over te komen. Nou, en ik weet eigenlijk niet meer hoe dat was. Maar in ieder geval, ik heb contact met zijn moeder. En ik zeg, ik heb een briefje gekregen. En toen zegt ze... Nou, daar heb je inderdaad gelijk aan. Je zal geen briefjes meer van hem krijgen. Ik zei, nee. Nou ja, misschien als hij geslaagd is of zo voor zijn examen. Of misschien dat ik hem in de stad nog eens tegenkom. Zegt ze, nee, je zal hem wel niet meer tegenkomen. Want vanmorgen heeft hij zichzelf van leven beroofd. Meneer was gesprongen. Nou, en dat is iets wat... Allemaal van de zenuwen.
inderdaad. Ja, joh. Dat is juist leuk. Een doekje halen. Een mooie tijd, zoals. Dat is nu naar de kloot. Ik ben zo lekker bij de hand. Oh. Wacht maar. Oh, klaar. Zie je, dit is toch een serie over een morsige oude man. Jullie wisten precies wie je vroeger. Godverdomme man. Goed. Pure realiteit. Volgende vraag. Hoe lang kennen wij elkaar nou? Is dat van echt van het begin van de praatclub? Dat is geloof ik 1,5 jaar geleden. Nee, is het al een jaar? Een jaar. Eigenlijk ken ik jou al veel langer. Omdat ik destijds jou heb gezien in die productie van Aardige Jongens. Oh ja. Hier in Delft Waagtheater. En toen was ik zelf pas, heel jong nog. Ik was 18 en ik was net 2 dagen flikker. Tenminste, beschouwde ik mezelf dan. En ik stond met mijn eerste vriendje, mijn enige vriendje, zat ik dus te kijken naar een stuk van jou. Dus daar kende ik jou eigenlijk al van. Someday my prince will come. Dan ga ik naar huis met hem. Oh mijn prins, ik heb al een flat. Ik heb ook al een 2-persoonsbed. Someday, oh come my prince. Someday, oh kijk daar ginds. Lieve God, ik weet dat ik zeur. Maar ik kijk al 8 jaar naar die deur. Hij gaat open en dicht. En steeds dezelfde gezichten. En als ik nou terugdenk aan Aardige Jongens, dan zouden we dat op dit ogenblik helemaal niet meer op dezelfde manier doen. Aan de ene kant omdat je dingen, ja, ook weer andere dingen belangrijk begint te vinden. En nieuwe dingen ontdekt dat je inderdaad verder gaat. Maar ook omdat je een aantal dingen waar je in het begin geweldig enthousiast mee bezighoudt. Zoals voorlichting en iedereen moet erover verteld worden. En we moeten de wereld gaan ombouwen en begrip kweken. Dat vergeet je helemaal. Dan heb je op een gegeven moment heb je dat wel gehad. En dan ga je toch een beetje meer met je eigen persoonlijke dingen bezighouden dan dat je voor de goede zaak gaat strijden. Wat doe jij het liefst met je flikkervriendjes? Feesten, denk ik. op stap gaan. Wat doe je daar het liefste mee? Nou, met sommige vriendjes, daar vrij je natuurlijk het liefste mee. Maar met anderen, wat doe je daar het liefst mee? Ik vind dat zo moeilijk om uit te leggen wat nou het leuke is om inderdaad nou met specifiek flikkervriendjes dingen te doen. Maar zoals wat wij in de praatclub doen, of wat ik met Adje allemaal uitvogel, dat is zo leuk en we hebben zo'n plezier. En het is zo'n circuit eigenlijk door heel Nederland van mensen die elkaar kennen, van demonstraties of wat dan ook. Ja, het is toch wel best een beetje een inkrautkringetje, maar ik vind het heel lekker. Ik voel me daar ontzettend lekker in. Je komt daar en is hallo, hoe is het ermee? En een soort geheimtaal ook, die je met elkaar hebt. Een beetje gelijke benadering van die wonderlijke buitenwereld. Zogenaamd dan, waarvan je denkt, wat doen die mensen toch allemaal moeilijk? En het leven is zo eenvoudig, op kleine schaal tenminste. Ja. Ik ben op de video. Nu. Maar kom hierin. We kunnen jou ook niet kwijtraken, geloof ik. Nee. Ben je weer jaloers? Ik heb gisteren al geweest. Ik ben al genoeg in beeld. Ja. Als je een pilsje wil, moet je het tijd pakken. Ik wil geen pils. Je wil geen pils. Oh, wel ja. Jenever. Wat hadden we nou verzonnen? We hadden iets verzonnen. Het bejaardentehuis. Of moeten we daar nog niet over praten? Ja, het kan gewoon. Je moet aan denken omdat Ad Binnenkomen. ook in het comité zit. Jullie project. In een complot. Wie belegt? Ja, dat is ons antwoord van op de eenzame oude dag.
En alle mensen die zich uit de naad lopen om een vaste vriend tegen het lijf te lopen. En die dan vast te nagelen in hun huishouden. Dat loopt natuurlijk op een drama uit. Dat kan niet anders. Dus dat lukt niemand. En dan uiteindelijk heb je dan toch een eenzame oude dag. En dat besparen wij ons door gewoon met elkaar af te spreken. Dat we in ieder geval, onze planning was binnen 10 jaar. Maar in ieder geval na ons 40ste allemaal in één huis terechtkomen. Als een soort alternatief bejaardentehuis. Met flikkers en aanhang. En het is niet exclusief, maar dan heb je in ieder geval de ontlasting van die spanning. Je hoeft helemaal niet meer een vaste vriend tegen het lijf te lopen, want het wordt later toch reuze gezellig. En daarom sta je nou ook veel vrijer in het leven en kan je gewoon doen wat je wil. En ik heb zelf het idee dat je er absoluut niets mee wint om je aan te passen en om maar netjes te doen en niet te veel op te vallen. Want als het puntje echt bij het paaltje komt, dan bewijzen en dat soort dingen, daar gaat het dan helemaal niet meer om. Je hoeft maar verdacht gemaakt te worden en dan lig je er toch al uit als ze dat zouden willen. Dus dan denk ik, waar maak je hier godsnaam druk over? Dat helpt je niet. Als de gaskraan weer open gaat, dan maakt het... Nou, dat vind ik heel serieus, meen ik dat hoor. Dat maakt allemaal geen bal uit. Of je je dan netjes hebt gedragen, ja of nee. Als de buurman gaat zeggen van volgens mij is die meneer ook zo, dan zit je toch fout. Nou, het gevaarlijke is ook dat het vaak in die opvoeding zit van kinderen al. Hè? Ik bedoel, als een meisje bij mij in de klas vraagt van wanneer bent u getrouwd? Ik zeg eerlijk, gewetensvol nee. Ja, precies. Dan zegt die jongen uit de klas, nou dat is vast een flikker. Ja, en dan denk ik ook van, dan geef ik die jongen de beurt van jij oefening 3. Maar geef die jongen dan een beurt? In de zin dat hij het volgende vertaaloefening mag maken. Oh ja. Nee, pas op. Straks denken ze nog dat je pedo bent. Ja, dat is ook, maar dat is dan weer het leed binnen de homowereld. Als ik hier op de DWH 1 keer met iemand praat van 16, dan hoor je de volgende week het gefluister van, en dan hoor ik via mensen die ik absoluut niet ken, die zich ontzettend opwinden omdat hij is pedofiel. Dan denk ik, nou en? Wat een onzin. Maar dan maken ze ook gewoon mensen die dus al jaren bij de DWH komen zich nog steeds druk over. Dat is nog veel en veel erger, godzijdank. Nou, dan denk ik dat die mensen toch nog op zo'n misse manier met die hele flikkerij bezig zijn. Het gedeelte wat zich echt een beetje zorgeloos, los van de maatschappij, wat grenzen probeert te verleggen, dat is heel klein. Dat is dan weer de elite van de flikkerbeweging. Ik werk sinds nu 4 jaar in Rotterdam op een scheepswerf. Een van de werven van RSV op een ontwerpafdeling. En zeker in de huidige situatie zit de scheepsbouw nog veel meer in de verdrukking dan de hele flikkerij. Kan op weg naar een tewaterlating kan ik absoluut ontoerekeningsvatbaar zijn. In de buurt van een werf kijk ik alleen maar of die boot niet al begint te glijden en dan rijd ik bijna de berm in en vergeet te remmen. Dat is nou echt een natte droom. Mijn hele leven vullen met het kijken naar of het organiseren van tewaterlatingen. Kom je wel eens in flikkerkroegen? Ja, En wat trekt jou daarheen? mijn vrienden. Heel veel van jouw vrienden zijn dus flikker. Ja. Maar hoe ben jij met die vrienden in aanraking gekomen? Dus begonnen met een jongen dat is al 2 of 3 jaar geleden. Een jongen dat is heel lang een vriend van me geweest, 1 jaar lang. En die zocht steeds meer toenadering toe me en die bleek verliefd op mij te zijn. En die jongen die is op zijn 26e toen erachter gekomen dat hij flikker was. Daarvoor had hij dat helemaal niet door. En via hem ben ik eigenlijk in de flikkerwereld terechtgekomen.
Die jongen die was verliefd op jou. Maar hoe reageerde jij zelf daarop? Ik had toen nog geen ervaring met homoseksualiteit. Ik had alleen maar ervan gehoord. En ik vond het eigenlijk niet zo gek op dat moment. Wat vind jij? Het overheerste dat ik het vervelend vond dat ik die liefde niet kon beantwoorden van die jongen. Maar jij ervaart het zelf als vrij normaal dat zowel jongens als meisjes op jou verliefd kunnen worden. Bij de gangbare hetero jongens is dat namelijk niet zo. Kan je voor jezelf aangeven waarom jij dat verschil niet zo ziet zitten? Hele opvoeding, dat is heteroseksueel gericht. Ja, er wordt altijd vanuit gegaan dat je later... trouwen, dat is nooit zo gestimuleerd bij mij thuis, maar toch met een vriendinnetje gaat samenwonen of zo. Dat wel, maar ja. Nee, nou ja, ik... normaal, zoals hij is. Ja. De anderen zijn niet normaal. Ja, mijn flikkenvrienden bevallen wel, ja. Ik kan heel goed met ze opschieten, want ik ben ook toen tegelijkertijd in een mannenpraatgroep terechtgekomen. Want ik baal toen al heel lang van dat typische mannensfeertje. Ik kon heel slecht met jongens optrekken. Ja, ik kon over voetbal praten en over politiek, maar verder kwam het ook niet. Echt persoonlijk... Motorfietsen, ja. Nou, maar echt persoonlijke gesprekken die kwamen nooit voor. Het was altijd, wat afstandelijke, alleen stoere verhalen van hoeveel vrouwen je versierd had in je gedachten dan. Ja, niet echt. Het leukste van maken, maar doordat we 2 minuten stilte hielden. Weet jij trouwens wie gisteren op het PvdA-forum was over de homoseksuele werknemer namens de PSP? Niemand? Er was niemand. Wie was er uitgenodigd dan? Weet ik niet. Wat was er? Tenminste, ik ben 5:30 daar, was ik daar aanwezig. En toen was Wim Kok ook al weg. En toen was, Wim Kok is niet eens geweest. Oh nee, niet geweest. Nou, in ieder geval toen waren er al een paar weg geloof ik. Van ja, het was gewoon afgelopen. 12 uur. Wat stond ik dacht dat... Op Marcel's verjaardag, wanneer was dat? 11 juli. 11 juli, ja. Toen hoorde ik van, hoe heet die nou? Ernest, ja. Die had het over deze praatgroep, bleek later. Nou, dat had hij hele enthousiaste verhalen over. En dat leek me wel wat. Maar ja, om nou bij een flikkerpraatgroep te gaan zitten. Ik heb me eigenlijk helemaal niet zo gerealiseerd. Ik dacht, dat gaat allemaal oké. Wat flikkerpraatgroep, wat... Ik zag geen probleem waarom dat niet zou klikken. Ik heb gewoon gelijk gehad, of niet? Ja. Ja, het klikken wel. We hebben er een heel mooi verhaal over verteld van... Daar zat ik er net aan te denken over de mannenemancipatie en de flikkerbeweging. Maar hebben we überhaupt contact met de mannenemancipatie? Dat vraag ik me echt af. Wat dat dan ook is. Maar eigenlijk houden die 2 groeperingen zich alleen wederzijds op de hoogte door hun blaadjes. Dat was ook zo mooi op het Mannenfestival, hing er een poster. Ik weet niet of je die gelezen hebt. Die is door jullie. Van perversies als 2 mannen elkaar voor de bultbuist tot bloedens toe in elkaar slaan. En als miljoenen mensen ernaar kijken dan. En terwijl als 2 heteromannen elkaar teder aanraken, daarvan de wereld geschokt is. Nou, de tekst is iets anders. Ja, is anders. Pervers? Ja. Nee, niet pervers. Zoenen is dus vreselijk. Pervers is als 2 mannen elkaar tot bloedens toe in elkaar. Pervers is. Dat is nou slim. Ja, ik was veel subtieler gesteld, dacht ik. Pervers is als miljoenen kijkers. Is er zitten verkneukelen wanneer 2 mannen elkaar in elkaar slaan of... Terwijl als 2 mannen elkaar teder aanraken, daarvan de wereld geschokt is. Ja. Oh, dat...
combineer jij dat? Auto's en jongens? Nou, misschien moeilijk, misschien makkelijk. Jongens houden van auto's, dus waarom zou dat niet te combineren zijn? Jongens van jongens houden. Ik bedoel, ik zie het niet zo als een probleem. Helemaal niet. En op je werk bijvoorbeeld, Op mijn werk weten ze tenminste hier dus, ja. van zeer weinig af. Dat privéleven en je werk, dat houdt misschien een klein beetje gescheiden. Misschien wel het beste zo. Zullen er dan meer mensen zijn die automonteur zijn en daarnaast flikker? Dat weet ik niet. Dat is een hele moeilijke Je kent ze niet? Ik ken ze niet in ieder geval. Maar er zijn wel andere mensen, neem ik aan, die een... ik bedoel, je hebt een vrij zwaar beroep. Ja. Maar er zullen wel andere mensen zijn, toch of niet? Ik neem aan van wel. Ik denk van wel. Waarom zullen flikkers niet meer of minder kunnen als hetero's? Dus... Maar je kan het hier wel uithouden, zo eentje. Nou, kijk, je krijgt natuurlijk altijd wel opmerkingen. Zoals? Van, nou, niet naar mij gericht natuurlijk, maar opmerkingen van... Ik heb vanavond weer iemand zien lopen of wat dan ook. Of bepaalde hetero-gedachtes van... Ja, dat heb je toch altijd. Wat voor soort opmerkingen dan? Wat voor soort opmerkingen dan? Nou, bepaalde hetero's die houden zich er nog naast al van... Heb je vanavond lekker stuk op televisie gezien? Of die voetbalwedstrijd of wat dan ook. Ja, maar hoe reageer je dan? En, nou, normaal. Ik zeg, ik heb het ook gezien of ik hou me afzijdig. Hangt er maar net vanaf. Wat voor stemming ik ben. Maar in zware discussies gaan met mijn collega's op mijn werk, nee. Zodra je het woord homo of flikker of wat dan ook maar noemt, dan ben je al taboe. Dan kijk je uit, want die zou wel aan mijn lijf kunnen zitten of zoiets dergelijks. Gewoon stom, maar ach. Denken zij dat het een ziekte is? Het is te genezen, zeggen ze altijd. Ja? Ja. En je vindt er zelf wel? Of het te genezen is? Ik hoop van niet. Wenn ich ein Junge wär, das wäre wunderschön. Da könnte ich jeden Tag in langen Hosen gehen. Käme ich abends spät nach Haus, macht mir kein Spaß, kein Drama daraus. Das wäre allzu schwer, wenn ich ein Junge wär. We dwalen af. Ik vind dat hartstikke goed. Hoe ben jij er aangekomen dan? Sinds boekjes? Voorlichting van je ouders? School? Je vriendje nam het initiatief? Jezus. Hou op Marcel. Ja. Ontspan. Nee, ik... Nou, dat is natuurlijk eigenlijk... Dat doe je en dat gaat gewoon vanzelf. Aldoende leert men. Ik bedoel... Je doet wel eens een keertje wat op de lagere school als je zwemles hebt en je moet met een jongen die toevallig wel aardig en leuk vindt in een zwemhokje gaan. En hij zegt wat tegen jou, bijvoorbeeld, ach wat is die van jou anders dan die van mij? Ik bedoel, Jezus, dat is toch heel normaal? En dan? En dan? Dan ga je op een andere plaats, op een andere gelegenheid, misschien met de jongen, dus een keertje verder als hij zo ver wil gaan. Is het nou werkelijk zo'n groot verschil dan? Ja, nou ik denk dat voor ik vind het namelijk geen bal uitmaken of nou een hetero op iemand verliefd zou kunnen zijn. En hoe hij naar de bed zou gaan, ach, dat weet iedereen wel. Ja, maar dat en hoe een homo met iemand, weten ze juist niet. Iemand naar bed gaat, weten ze niet. Ach, kom. Nee. Weet je wat? We weten, ze helemaal weten dat niet. Mijn papi en mami die wisten het ook niet. Dat moest ik ook vertellen. Misschien waren jouw papi en mami wel uitzonderingen. Nou, ik hoor van een hoop dat ze totaal geen idee van hebben. Zijn papi en mami ook niet, wisten het ook niet. Kunnen ze zich gewoon niet... Jij zegt dat ook, hetero's kunnen zich dat niet voorstellen. Dat twee mannen met elkaar vrijen. Ja. Die kunnen zich dat niet voorstellen. En die willen dat graag weten. Is die afgelopen? Heb je papa en mami toen verteld? Ik mijn papi en mami toen verteld, hè? Nou, het kwam toen over neuken. Als ze aan mij vroegen van... heb je wel eens geneukt? En toen zei ik ja. Maar met een jongen. Wat? Met een jongen? Kan het dan wat goor en zo in die redenen? Toen zei ik nou, goor. Dat
valt best wel mee. En het is helemaal niet geworden dan in de kut van de vrouw neuken. Nou, dat is wel heel bizar, komt dat dan voor hun over. Kan dat voor hun over op dat moment. Maar door wel wat meer over te praten en gewoon heel spontaan ervaringen vertellen, kan dat wel gewoon. Nou, vertel over wat je lekker vindt. Nou, heel lekker al gewoon bij een jongen in bed liggen en heel dicht tegen hem aan. En hem strelen op een heleboel plekjes. En zoenen op een heleboel plekjes. En dan heel goed bekijken. Nou, en klaarkomen, ja, dat is best wel belangrijk. Nou, dat kan op best wel een paar verschillende manieren. Het kan door elkaar af te trekken of zo. Of de een trekt de ander af. Dat de ander helemaal niet zo graag klaar wil komen of er helemaal niet zo zin in heeft. Of het grote taboe bij de hetero's van in je reet geneukt worden of een ander in zijn reet neuken. Nou, en waar heel van hoe kan dat en zo. Ik krijg er nog ineens een vinger in of zo. Of in het ziekenhuis heb ik al met de thermometer moeite. Die verhalen die je dan krijgt. Ja, dat hebben mijn ouders ook. Ja, nou zulke dingen dan. Vooral hetero's hebben er veel moeite mee om dat zich voor te stellen. En het ook voor te stellen dat het lekker kan wezen. Waarom denk je dat zo is? Omdat er ontzettend taboe op zit. Stront, denk ik. Stront is vies, het wordt je geleerd. Stront is vies. Nou, en dan om in de uitgang waar het van uitkomt te neuken, dat is natuurlijk helemaal waanzinnig. Dat hoort niet. Precies hetzelfde dat hetero's normen stellen aan elkaar en aan flikkers. Zo stellen ook flikkers aan elkaar normen van dit en dat mag niet en dit mag wel. Nou, ik ben in feite wel een klein beetje vermoeid. Dus ik denk wel tot ik naar huis ga. Nou, naar huis. Naar zijn huis te slapen. Hoe lang ben je al praktiserend homofiel? Is dat nou voor vragen? Vanaf mijn 18e. 18? Ja, 3 jaar. En hoe kwam dat? Ja, ik weet niet. Hoe kwam dat? Het speelt waarschijnlijk heel mijn leven al af. Omdat ik er buiten ben getreden. Dus, ja, ik weet niet. Het is heel moeilijk. Hoe kennissen? Ja. Ik kwam in contact met mensen die me bij de DWH hebben gebracht, de Delftse werkgroep homoseksualiteit. Ja. Ik ben er zelf een keer naar binnen gelopen, maar ik vond er net een veemarkt. Die had echt een top tegengekeurd. Dat was 3 jaar geleden, in januari. Dat is echt ongelooflijk. Ik heb meteen iedereen op school verteld, dat interesseerde me geen barst. En mijn ouders die kwamen er ook meteen achteraan. Het gaat snel zijn aan Leiden. Ja. En hoe reageerde de school erop toen jij dat allemaal vertelde? Ja, dat viel allemaal mee. Ja? Ja. Het ging eigenlijk vanzelf. Ik zat met een vriendin van mij. Die was voor het eerst met een jongen naar bed geweest. En dat zat ze mij te vertellen, heel openlijk. En ik schaamde me eigenlijk dat ik haar niks kon vertellen. Ik durfde het eigenlijk niet. En toen zei ik van ja, ik heb jou ook eigenlijk wat te vertellen. Maar ik weet niet hoe ik moet beginnen, dus ik liet haar raden. En ze noemde een hele lijst op van allerlei dingen. En toen kwam ze eindelijk bij het woord homoseksualiteit. En ze ben met een jongen naar bed geweest. Ik zei ja. En toen vroeg ze met wie en het was iemand uit mijn klas. Dus het was van helemaal lachen. En ze vatte alles heel luchtig op. Misschien had ze anders gereageerd als het een onbekende was geweest. Maar het was nu juist zo leuk omdat ik... ik had het idee dat ik steun had, omdat er nog een jongen dus in de klas zat. Dat is voor mij gewoon het gevoel van, nou, ik ben niet de enige hier op school. Ja, mijn vader is een Koerd. En
Dus dat er iemand vertelt dat mijn vader uit Bagdad komt. Dan zeggen ze van nou, maar daar vinden ze dat toch zo allemaal heel gewoon. Maar dat is niet zo. Het gebeurt daar wel. Je hebt daar... De meeste mannen hebben daar wel homoseksuele ervaringen gehad. Maar het gebeurt allemaal heel schijnheilig. Het zijn meestal oudere mannen van een hogere stand die jonge jongetjes meenemen uit een armoedige buurt. En het zijn meer een soort hoerenjongens, want ze krijgen er een cadeautje voor. Het wordt niet echt betaald. Het gaat meestal in de vorm van een geschenk. Maar er wordt dan verder over gezwegen. Het is niet iets waarover gepraat wordt. Als je daar het woord homoseksualiteit gebruikt, dan kijken ze niet meer aan. Amsterdam Centraal, eindpunt van deze trein. Amsterdam Centraal, eindpunt van deze trein. Gaan we nu heen tegen de nacht? Welk in de voorbeeld in de Dat is lekker gebakkoons. Ja, nou dat wil ik nog even zien. Jij gebruikt vaak make-up. Je hebt nou niks op. Hoe komt dat? Waarom het nu niks op, hè? Ja. Ja, ik weet niet. Ik moet er zin in hebben. Je hebt er geen zin in. Ik had er nu geen zin in, nee. Meestal als ik naar flikkerfestivals ga, dan vind ik het niet zo nodig. Ik doe het juist als ik naar dancings ga, naar hetero-tenten in Delft. Dan vind ik het veel leuker om het te doen. En hoe ga je dan? Kun je daar iets over vertellen? Hoe ik me opmaak? Ja, verschillend. Een mascara en zwart koolpotlood onder mijn ogen. Meestal rode of goudkleurige oogschaduw. Met een beetje rouge. Ik vind het ook wel leuk om het gewoon op te maken, om het opmaken zelf. Maar het geeft me een extra kick om het te doen waar het niet van je verwacht wordt. Maar ja, nou in Delft zijn ze langzamerhand aan gewend. Dat is geen probleem meer. Het wordt steeds moeilijker om op te vangen. En daar ben je op uit? Ja, vind ik wel leuk. Mijn moeder die stond stom verbaasd toen ik zei dat ik op sport ging. Ja, en je was er altijd zo tegen en je vond het altijd zo'n fascistisch gedoe. Maar ik heb haar niet verteld dat het een lichte groep is. Ze zijn jaloers. Ze zijn misschien jaloers. Ja, misschien wel. Wil je erbij komen zitten? Ja, je pik in beeld hebben? Of je pik in beeld hebben? Nee hoor. Nee, ik ga nog even de sauna in. Moet jij de sauna in? Ja. Voor het festival afgelopen vrijdag. Oh, heel goed. Dat is uitstekend. Lul, pak dat met je camera. Staat. Shock. Mannen. Stad. Shock. Mannen. Kijk daar. Superman en Bizarro vechten. Dit wordt je verhaal, man. Ja, zo ook niet leuk. Ja, heel kort. En dan eet. Ja. Ga jij nu work doen? Zeker.
We houden hier nou zo lang mogelijk vast. Hou vast en snel weer op de grond. Strek nu vast je knieën door. En sluit aan even die Jackie, ben je het terug? En altijd vergissen. Hou vast. En een beetje omheen. Ja, en sluit. Jij vertelde net ook over de vrije school, dat je daarop zit. Ja. Ik geloof nu het laatste jaar, of niet? Nou, de vrije school is een school die hoofdzakelijk gericht is op de kunstvakken en de creatieve vakken. Naast de normale schoolopleiding. Je bent 17 jaar Ja. en je doet dan ballet. Ja, precies. En hoe lang doe je dat al? Ik heb een jaar 1 uur per week les gehad. Met nog een paar privélesjes erbij. En nu zit ik ongeveer een half jaar op de vooropleiding in Rotterdam. Een jaar geleden heb jij een keer verteld op die school tegen je klasgenoten dat je vreemde een jongen. Wat was nou de reactie van die leerlingen op de school? Van de leerlingen helemaal positief. Ik heb... ja, natuurlijk, het is moeilijk voor sommigen, maar de reactie van vooral de meisjes en enkele jongens, was ontzettend goed. Nadat ik dat eigenlijk verteld heb, hebben we zo'n goede band gekregen. En het was echt ontzettend goed. Tuurlijk zijn er ook negatieve kanten wel een beetje. Laatst was ik in Amsterdam. Ja, ik heb met de Kroning meegezongen. En toen gingen we terug naar huis toe. We hadden 4 bussen, ik liep naar de bussen. Een groepje jongens uit mijn klas stond daar bij de lantaarnpaal. Ik liep daar zo langs met ook jongens en meisjes. Toen hoorde ik een jongen zeggen, kijk, daar heb je haar weer. Nou ja, dat valt dan mij een beetje op. Ik ging doorluisteren en 1 jongen die heel erg positief tegenover mij staat, wat ik heel fijn vind, die zei tegen die jongen van, nou hé, ik zou wel even opletten wat je zegt, hè. Ik staat ook met dat vooroordeel, je kan alleen maar geaccepteerd worden als homofiel om verwijfd te zijn. En toen dacht ik van, nou ga ik ook verwijfd doen. En hoe dat dan voelt, nou gewoon... Je kijkt naar die nichten, al die mensen die vertellen van ja, homoseksuelen die doen altijd zo vies. En dan gaan ze zo lekker zitten met hun knietjes over elkaar, met de hand zo en een sigaret en met de hand slaan en een handtasje. En nou ja, ik had geen handtasje en ik deed niet mijn knietjes zo over elkaar. Maar gewoon, ik ging lekker verwijfd praten, je weet zo, dat gaat met een beetje zachte S, hè. Lekker zo, en met het handjes slaan en zo. Nou, dat heb ik volgehouden. Een soort toneelspeler voor jou dus? Ja, toneelspelen eigenlijk wel, om geaccepteerd te worden. En toen kwam ik in contact met een schilder, een hele ontzettend aardige man. Bij hem kon ik mezelf weer een beetje worden. Ik hoefde niet toneel te spelen om door hem geaccepteerd te worden. En toen heb ik dus gezegd van... heb ik al die kleren, mijn kast uitgegooid, bij wijze van spreken. En heb weer kleren aangetrokken die anderen ook zouden aantrekken. Hoewel ik wel een beetje meer aan mijn uiterlijk besteed als anderen. Maar dat komt door ballet. Dan moet je je toch de hele tijd in je spiegel aankijken. En hoe denk je dat je leven eruit ziet als je 60 bent? Als ik 60 ben. Ik hoop dat ik heel veel vrienden blijf houden. En dat ik niet alleen ergens helemaal afgedankt word. Niemand meer naar me omkijkt. Ik hoop dat dat ik veel goede vrienden zou houden. En ik probeer zo lang mogelijk op de been te blijven. Dan ben ik nog geen gelukkig mens, want ik heb mijn vriend. Mir ist ein großen Wurf gelungen eines Freundes zu zijn. Al 35 jaar, direct na de Wereldoorlog. Nou, wat kon er nog gebeuren? Niks. Nee, u was ook niet bang dat u hem ooit weer zou verliezen? Nee, daar was ik niet bang voor. Nee, maar je kunt met angst niet leven hoor, wil je er goed aan denken.